The crazy bang, fish killer, the dier en milieu onvriendelijk zijn, the Roman candle, bomb terror en de bekende maripa zijn enkele van de vuurwerksoorten die niet geïmporteerd en afgeschoten mogen worden. Olten Pinas van de voorlichtingsdienst van het Korps Brandweer Suriname zegt dat deze vuurwerksoorten zeer gevaarlijk zijn. Ze kunnen elk jaar voorkomen, maar onder andere naam, bijvoorbeeld de maripa, die werd enkele jaren terug verboden, maar is daarna teruggekomen onder de naam van marspa. In plaats van maripa, marspa. Ja. Dus dat kan wel gebeuren. Ik moet mij wel haasten te zeggen dat de laatste jaren de winkeliers zich wel niet meer schuldig hebben gemaakt aan. Maar indien ze dat doen, zijn er wel sancties. Sancties in de zin van het vuurwerk kan dan in beslag worden genomen. Er wordt dan een procesverbaal opgemaakt door een dienstdoende agent of een buitengewoon agent van politie. En zo'n procesverbaal wordt dan doorgeleid naar de procureur-generaal. Ja. En voor wat de burgers betreft, als ze dat afschieten? Als de burgers vuurwerk afschieten, dan kan men telefonisch contact maken met de brandweer. En dan komen we er naartoe om de mensen zelf aan te spreken. Indien nodig, dan stellen we de politie in kennis. Volgens Pinas hebben de winkeliers zich de afgelopen jaren strikt aan de regels gehouden. Hij wijst erop dat indien handelaren deze verboden vuurwerksoorten toch verkopen, er maatregelen tegen hen getroffen zullen worden. Van deze plaats willen de mensen vragen om de periode van 27 december tot en met 2 januari 2017 heel veilig te houden. Dat er geen ongelukken mogen gebeuren, hopen we. En we vragen de mensen om zich strikt te houden aan de gegeven voorschriften van de brandweer. Dus dat kinderen zich niet alleen vuurwerk gaan afschieten, maar in bijzijn van ouders. Dat men zich beschermt met een bril. Dat het aangestoken wordt met een vuurwerkaansteekstokje en niet met een sigaret of een moskietenkaars. Dus de richtlijnen van de brandweer zitten opvallig. Er wordt opgeroepen om dus dan de periode te verkorten. Begrijpt u dat? Sowieso, als ik het voor het zeggen had, misschien egoïstisch, maar dan bestond die periode er niet. Ik ben geen liefhebber van vuurwerk, want vuurwerk is gevaarlijk. Ik zit voordeel van niet in. Maar natuurlijk, hoe kleiner de periode, neem ik aan, hoe minder vuurwerkongevallen er zullen zijn. Ja. Dus u bent voorstander daarvan? Sowieso. Dat was Olten Pinas, voorlichter bij het Korps Brandweer Suriname. We spraken hem over het verbod op de verkoop van gevaarlijk vuurwerk.